Eten, ja, we moeten gewoon echt eten gaan fixen eigenlijk. Oké, gewoon omhoog. Oké, let's go. Oh, hij stopt hier. Oké. Oh, kut. Oh my god. Oh mijn god. Oh my god. Ik word aan de kant geduwd. Nee. Veilig. Dat is mijn schuld. Hoezo jou? Ja, het kwam met mijn idee om met water naar boven te gaan. Nee. Hebben we haar Nee. niet geduwd per ongeluk? Oh, nee, maar dit vind ik... Nee, ja, heel ik was hier geshift aan het hakken. Zij heeft zoveel dingen geregeld voor ons. Oh my god, maar ze... Wacht, Oh, maar... misschien zometeen even een minuutje...